Zeeuwse visserij in groot gevaar door nieuwe plannen van de Europese Commissie. Er zouden geen mogelijkheden meer overblijven voor het vissen op garnalen en platvis voor de Zeeuwse kust. En verder in deze Zeeland nu. ADRZ en Zorgzaam zijn er nog niet uit. En laatste kans voor bezoek aan de vaandeldrager. Goedenavond. Het nieuwe Europese visserijactieplan is de doodsteek voor de visserij, zegt de Zeeuwse sector. De Europese Commissie heeft het plan vanmiddag gepresenteerd. Die commissie wil dat er in 2030 echt niet meer gevist wordt in beschermde Natura 2000 gebieden op zee, waar dat nu nog wel is toegestaan. Ieder land heeft daar nu zijn eigen afspraken voor gemaakt en zo hebben bijvoorbeeld Zeeuwse garnalenvissers een vrijstelling gekregen voor de Zeeuwse kust. Brussel wil dat de schepen minder tot helemaal niet meer gaan varen op fossiele brandstoffen en vooral dat er straks geen netten meer over de bodem slepen. En dat zou dus ook grote gevolgen hebben voor de Zeeuwse platvisserij op tong en schol. En aangeschoven is Kees van Beveren, woordvoerder namens de Zeeuwse visserijsector. Ja, meneer Van Beveren, dat was schrikken vanmiddag met de presentatie van dit plan. Dat kun je wel zeggen, daar schrik je enorm van. Want dan denk je, ja, hoe moet dat verder? Want de Zeeuwse visserij die zit met name, of voor een belangrijk deel nu, in die Natura 2000 gebieden. Een groot deel van onze leden, van onze vissers, vist vooral op garnalen en ook op platvis onder de kust. In wat dan de Natura 2000 gebieden zijn, ja. Ja, je denkt ook aan mosselvisserij natuurlijk op de Oosterschelde, Waddenzee, hè, ook Natura 2000 gebieden. Dat zijn allemaal Natura 2000 gebieden. En die schelpiesector, dat is natuurlijk een apart verhaal. En dat moet even goed uitgezocht worden, denk ik, hoe dat zit. Maar dat is ook bodemberoering. Niet als het natuurlijk in hangcultuur is, maar op de bodem wel. Ja, het is menens, hè, in Brussel. Ja. Ze gaan dit plan echt doorvoeren. Daar ziet het wel naar uit, helaas, ja. Ja, en wat kunnen we dan doen? Wat mag je nog wel vissen? Nou ja, je mag niet meer vissen in Natura 2000 gebieden. Dat is vooral in ons geval alles vanaf Vlissingen onder de kust tot aan de Tweede Maasvlakte. En dan daarboven de Waddenzee kun je ook niet meer vissen. Vissen niet veel van onze vissers, maar er wordt wel heel veel op garnalen gevist. Er zijn ook heel veel Natura 2000 gebieden in de Noordzee zelf waar je er niet meer mag komen. Dus dan moet je echt nog zoeken tussen de Natura 2000 gebieden en de windparken die er komen, die er al liggen. Tussen de verkeersscheidingsstelsels, daar blijft niet veel ruimte over. Ja, je kunt ook op andere manieren gaan vissen. Want iedereen denkt natuurlijk aan die Zeeuwse vinding, de pulscore, hè, waarbij je met elektrische schokjes de vissen in een net drijft. Niet meer over de bodem gaat. Wordt dit de terugkeer van de Zeeuwse pulscore? Ja, het is natuurlijk onbegrijpelijk dat die pulscore destijds verboden werd. Maar dat is nu zo. En die zal niet zo heel snel terugkomen. Maar je zou natuurlijk een scenario kunnen bedenken dat je zegt van oké, dan lever ik dat ene vistuig maar in, wat over de bodem sleept. En als ik daarvoor dan in de plaats dan de pulscore terug kan krijgen, ja, dat zou dan nog een oplossing kunnen zijn. En dat is natuurlijk gunstig. Het is van een hele lange adem. Ja, sowieso. Maar het is wel heel gunstig, ook in het kader van brandstofverbruik bijvoorbeeld. Hè? Ja. Kortom, toch geen goede berichten vanmiddag uit Brussel. Nee, helemaal niet. Kees van Beveren, dank u wel. Er is een meerderheid in de provinciale politiek om grensoverschrijdende taken van Zeeuwse gemeentes over te hevelen naar de provincie. Dat blijkt uit een enquête van Omroep Zeeland samen met de NOS. Volgens veel statenleden lopen processen beter als de provincie daarbij de regie voert. Je ziet natuurlijk problemen bij jeugdzorg. Dat is het eerste wat mij te binnen schiet. En je ziet dat het dan ook door gemeentes op Zeeuwse schaal eigenlijk wordt opgepakt. Dat loopt voor geen meter. Daar zit iedereen machteloos toe te kijken wat een zootje het is geworden. En hoe komen we daar weer uit? Dan denk ik, volgens mij is dat een van de eerste terreinen om aan te denken van, waar maken we daar niet de provinciale taak van? En zo zijn er meer onderwerpen die volgens statenleden weggehaald kunnen worden bij gemeenten. Denk bijvoorbeeld aan het ophalen van huisafval of de GGD. Het zijn zaken waar gemeenten inmiddels onderling met elkaar afspraken over maken. Efficiënter, zo is de gedachte. Maar volgens statenleden is er niet voldoende controle. Je hebt eigenlijk niet zoveel democratische controle op hoe zaken dan lopen. Er zitten vaak wethouders of ambtenaren in. Ja, die beslissen dan met z'n allen iets en dat leggen ze dan weer terug bij hun raad. Maar er zit toch behoorlijk veel afstand tussen de inwoners van Zeeland en hun volksvertegenwoordigers. En de besluiten die worden genomen in dat soort regelingen. Als je dat bij de provincie legt, dan zit er een veel directere democratische controle op. En dan kun je als statenleden ook echt direct meepraten en
directer meebeslissen over de zaken die daar gebeuren. Niet alle partijen denken er zo over. De VVD in de Staten bijvoorbeeld houdt zich liever op de vlakte en benadrukt beide kanten. Als je kijkt naar wat wij aan kerntaak hebben, bijvoorbeeld het openbaar vervoer, bijvoorbeeld de ruimtelijke ontwikkeling van Zeeland, nou, dan hebben we daar in de komende periode een hele forse opgave. Nou, je ziet bijvoorbeeld dat de jeugdzorg op dit moment bij de gemeente ligt. Nou, dat zijn ook voor gemeenten hele omvattende taken. Nou, dat zou een voorbeeld kunnen zijn waarvan we zeggen, provincie, wij hebben onze taken en gemeente die van hun. Maar uiteindelijk is het Den Haag die een beslissing moet gaan nemen of er taken die nu nog door gemeenten worden uitgevoerd in de toekomst naar de provincie gaan. De Zeeuwse ziekenhuizen ADRZ en Zorgzaam weten nog niet of ze volgende maand ook gaan staken. Meer dan 50 ziekenhuizen in ons land hebben al aangekondigd dat ze meedoen aan de actie. En die dag alleen maar spoedeisende hulp verlenen. De staking draait om meer salaris, minder werkdruk, maar het gaat bijvoorbeeld ook om een betere reiskostenvergoeding. Als mensen niet met het openbaar vervoer naar het werk kunnen omdat ze buiten kantoortijden werken. Ziekenhuis Bravis in Bergen op Zoom en Roosendaal is een van de ziekenhuizen die meestaakt, maar de Zeeuwse ziekenhuizen die moeten dus nog een beslissing nemen. Terwijl in Kloosterzanden vanmiddag nog een grote optocht door het dorp reed, was het carnaval op veel andere plaatsen alweer voorbij. En dat is opruimen dan geblazen. In 's Heerenhoek hadden ze voor het eerst een grote feesttent neergezet voor de kerk, omdat de cafés niet meer open zijn. Best spannend voor de ondernemers die dit geregeld hadden, omdat er ook nog een andere feesttent stond in het dorp. We hebben natuurlijk ook nog een discotheek op het dorp, wat altijd voor de jeugd, Kikieris is altijd voor de jeugd. En toen hebben wij wat gemikt op het wat oudere publiek. En omdat de 3 cafés failliet waren, zo gezegd. Nou, als dan je tent vol loopt, dan ben je daar natuurlijk hartstikke gelukkig mee. Er was wel een spannend moment op zaterdagavond. Toen stond er nog bijna niemand binnen. Ja, klopt. We gingen om 9 uur open en het bleef aardig leeg tot 10 uur, half 11. En dan ga je als ondernemer toch denken van, en nu? Nou, toen kwamen er wat mensen binnen en naar lieverlee werd het toch wat drukker. En uiteindelijk hadden we 3/4 de tent kunnen vullen op de zaterdag. Dus toen was voor ons de stress al een eind weg. Het heeft een wrattige huid en wordt maximaal 10 centimeter groot. De rugstreeppad. Bouwprojecten in Zeeland liggen geheel of gedeeltelijk stil omdat dit beschermde dier daar leeft. Het gaat om de bouw van een rondweg in Tolen en een appartementencomplex in Zierikzee. Ja, dit is de bouwplaats van de 25 appartementen. Hier zouden we op dit moment aan het bouwen moeten zijn. Maar zoals jullie zien is dat nog niet het geval. Want dit is ook het leefgebied van de rugstreeppad. En voordat er een spade de grond in gaat, moet de projectontwikkelaar er zeker van zijn dat er geen padden meer aanwezig zijn in het gebied. Voordat we hier mochten bouwen hebben wij een onderzoek gedaan. Daar is uit voortgekomen dat hier mogelijk rugstreeppadden zouden zitten. En toen hebben wij de bouwplaats rondom in de paddenschermen gezet. Vervolgens heeft onze ecologisch deskundige de locatie onderzocht. En kwam tot de conclusie dat de locatie vrij was van rugstreeppadden. En dat wij dus onze werkzaamheden konden starten. Maar volgens de regionale uitvoeringsdienst, de RUD, zaten er gaten in de schermen en kon niet met zekerheid worden gezegd dat het gebied rugstreeppad-vrij was. Het onderzoek moest opnieuw. Dat heeft ertoe geresulteerd dat er 1 kikker is gevangen op deze locatie, geen rugstreeppad zijnde. En toen hebben we alsnog de conclusie getrokken van nu is de locatie rugstreeppad-vrij. Maar de spades konden nog steeds de grond niet in, want het was inmiddels oktober. En dan gaan de padden in winterslaap en verroeren ze zich niet. Dus kon er volgens de RUD nog steeds niet met zekerheid worden gezegd dat er geen padden meer aanwezig waren en werd de bouw stilgelegd. Het heeft financiële gevolgen, want de bouwer die komt met meer kosten omdat de bouw uitgesteld is. Met de stijgende hypotheekrentes hebben de kopers van onze appartementen dus ook daar mee te maken. Op wat voor kostenplaatje denken we dan? Nou, wij moeten nog een opgave krijgen van de aannemer, maar ik denk dat dat zeker de 100.000 euro te boven gaat. Ja. En dat is alleen voor jullie specifiek dan? Dat is alleen specifiek voor ons, ja, klopt. Deze poel is aangelegd afgelopen december voor de rugstreeppad speciaal. In eerste instantie voor de rugstreeppad en uiteindelijk gaat het misschien ook wel biotoop worden voor andere salamanders en ook andere waterdieren en dergelijke.
Want ook hier in Terneuzen wordt er gebouwd in het leefgebied van de Rugstreeppad. Op het hoogtepunt leefde er in deze omgeving een populatie van zo'n 600 padden. Dat is inmiddels weer afgenomen en daarom zijn deze poeltjes van levensbelang. Nou, de Rugstreeppad gaat het niet altijd best mee in Zeeland. Het is best wel wat afgenomen in het agrarisch gebied. Ik vind het een heel leuk beestje eigenlijk. Het is een typisch 10 centimeter groot beestje. Een mooie rugstreep, paddenstreep op zijn rug. Houdt van activiteit, houdt ook een beetje van de mensen. En dat gaat niet altijd even goed samen natuurlijk. Maar het is een apart diertje dat je niet echt in een natuurgebied kan binden. En dat vind ik wel iets hebben. Maar ja, nu hopen we dat ze dus deze kant op komen. Want dan kunnen ze daar makkelijker verder mee bouwen. Het is een oplossing die ze ook in Zierikzee gaan toepassen. Alleen moeten ze nu nog wachten totdat de pad uit zijn winterslaap komt. En een record in het Zeeuws Museum in Middelburg. Nog nooit was het zo druk in de maand februari. Meer dan 4000 bezoekers kochten een kaartje. En dat allemaal voor het wereldberoemde schilderij De Vaandeldrager van Rembrandt. Wij zijn gewoon op vakantie hier. Maar we zijn inderdaad wel speciaal naar het museum gekomen voor het schilderij inderdaad. Ja. We hebben hem in alle plaatsen gezien tot nu toe. Dus we zijn in Friesland begonnen. Ik moet zeggen, de manier waarop ze hem hier neerzetten vind ik het mooiste tot nu toe. En het museum heeft er zijn handen vol aan. Er zijn in februari meer dan 2 keer zoveel bezoekers als normaal. Voor ons is dit een absoluut hoogtepunt. We hebben nog niet eerder zoveel bezoekers ontvangen in februari. Gezien de resultaten van de afgelopen dagen, ja, dan verwacht ik toch wel dat er nog wel tussen de 1000 en 2000 bezoekers bij kunnen komen. Ik ging om het vaandel heen, dus wat erachter hing. En dan zie je gewoon, hij blijft kijken. En dat vind ik leuk. Wilt u volgend jaar weer zo'n Rembrandt in februari? Ja en nee. Ja, omdat het gewoon ontzettend leuk is om te zien wat het met mensen doet. Tegelijkertijd is dit ook wel een aanslag op onze organisatie in het maken van zo'n tentoonstelling in zo'n korte tijd. Maar let op, de Vaandeldrager in het Zeeuws Museum is alleen nog deze maand te bewonderen. Een grijze dag in Zeeland met af en toe een buitje. Maar aan de kust stond er een stevige wind die kon uitschieten naar windkracht 7. En de komende dagen blijven wisselvallig. Morgen ietsje warmer, maar dat is dan ook maar 1 dag. En kijk voor meer Zeeuws nieuws op onze site. Want wist u dat het vandaag de dag is van het Zeeuws als moedertaal? Meer daarover dus op omroepzeeland.nl. En tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne dinsdagavond en graag tot morgen.